Het bezoek is heel goed gegaan. Zoals u weet heeft Schiphol een strategische samenwerking met Aruba. Dat gaan we vormgeven met nu de benoeming van een nieuwe CEO. De doelstelling van Schiphol is om de verhouding en de relatie met de Caribische eilanden aan te halen, te verbeteren. Wat hebben wij te bieden? Wij hebben te bieden kennis over luchthavens. En wij hopen dat we die kennis ook kunnen delen met Aruba. Ik weet niet precies hoe lang wij betrokken al zijn, maar wij hebben daar in het verleden natuurlijk, wij hebben de vorige CEO ook geleverd, de heer Joost Meijs. Die ervaringen zijn heel goed. Wij hebben daar goed werk kunnen doen in het opbouwen van een stabiele organisatie. Dus ik denk dat als je naar het verleden kijkt, dat wij eigenlijk al een grote bijdrage hebben geleverd aan Aruba. En wat we zouden willen, is eigenlijk die relatie nog wat meer strategisch maken. Dus kijken waar we kunnen samenwerken op verschillende terreinen, kennis delen, meer mensen opleiden uit Aruba, bijvoorbeeld hier in Nederland, is een van de mogelijkheden. En we hebben zelfs gekeken van, zou het mogelijk zijn om eventueel als Schiphol een minderheidsbelang te nemen in de luchthaven om onze strategische relatie te verbeteren. Wij voelen echt dat de premier heel veel waarde hecht aan deze strategische relatie.